met het volgende punt. Dat is een goedkeuring van de notulen van de vorige vergadering. Zijn daar vragen of bemerkingen rond? Geen vragen of bemerkingen? Ja, ik wou mijn chat aangeven, maar het gaat blijkbaar niet. Maar goed, ik heb daar toch, als ik mag, twee opmerkingen over. Bij de punten 13 en 14 van de vorige gemeenteraad, waar dat het ging over mijn voorstellen in zaken het educatief wandelpad en de verdeling van de subsidies, die in tegenstelling tot wat er gezegd werd door de vorige gemeenteraad, de gemeente Lennik die wel degelijk al 2 maanden ontvangen had, lees ik daar de stemming, 8 voor, 11 onthoudingen, en dan wordt er geschreven, wordt het agendapunt niet goedgekeurd. Maar dat is uiteraard in strijd met artikel 33 van het decreet lokaal bestuur, want onthoudingen worden nooit meegerekend, dus zijn die 2 agendapunten wel degelijk goedgekeurd. En moeten die dan ook uitgevoerd worden, zoals gevraagd in mijn voorstellen, namelijk het educatief wandelpad, moeten de werkzaamheden gebeuren tegen 15 december. En dan wat van belang is voor de verenigingen, hè, want zij mogen niet veel meer doen, moeten de subsidies die de gemeente reeds 2-3 maanden in hun bezit hebben, te vermeerderen met 85% van wat in het meerjarenplan voorzien is voor de activiteiten rond vrije tijd, moet dit verdeeld worden met de regel van 3. Ik heb daar geschreven mijn voorstel hoe dat ik dat zag. Moet dat allemaal gebeuren tegen in december? Dus die 2 agendapunten zijn wel degelijk goedgekeurd, in tegenstelling tot de vermelding in de ontwerpnotulen dat zij niet zouden goedgekeurd zijn. En dat was... Ik heb daarvoor ook advies bij het VVSG ingewonnen. Trouwens, de tekst van artikel 33 is duidelijk. En welke punten? Dat was 13 en 14. Ja, dat waren dus mijn punten, als ik me niet vergis. Met 15 en 16. Educatief wandelpad is 13. En het volgende gaat over subsidiering Lennik's verenigingsleven. Agenda punt 14 staat ten onrechte vermeld dat zij niet goedgekeurd zijn. Wel, wij waren met meerderheid aanwezig van de gemeenteraadsleden. De meerderheid heeft ja gezegd. Er waren geen nee stemmen. En met de 11 onthoudingen zegt artikel 33 zeer duidelijk: onthoudingen niet meegerekend. En ik heb hier ook een gelijkaardig advies van het VVSG voor mij liggen. Oké, ja. Ja, dan moet ik dan nakijken, terug Geert. Wij moeten de wet, allez, excuseer voorzitter, wij kunnen, dat verslag mag niet goedgekeurd worden zoals het daar nu staat. Er zitten juristen in het college. Dat is toch geen enkel probleem om artikel 33 te lezen, denk ik. Dus die moeten onmiddellijk nu aangepast worden, die notulen. En moeten 2 keer vermeld worden, wordt het agendapunt goedgekeurd. En moet het woordje niet 2 keer weggelaten worden. Alleen, we gaan daar toch niet over nozelen, zeker. Secretaris, ik kom even bij u terecht. Ja, ik heb dat genoteerd. Dus ja, ik heb nu echt die dingen niet voor mij. Dus ik was daar toen ook niet aanwezig. Ik kan daar niet echt duidelijk op inpikken. Ja. Ik stel voor, voorzitter, en Geert en Christine, dat we die zaak grondig nakijken. We kunnen perfecte notulen niet goedkeuren nu of ze verdagen naar de volgende zitting. Maar ik wil toch wel graag dat de directeur die op dat ogenblik onze vergadering heeft begeleid, dat even nakijkt. En dat zij dat ook legt naast de opname die gebeurd is. Want ik kan mij niet voorstellen dat wij op die manier gestemd hebben vorige keer. En ik weet het ook niet uit het hoofd. Maar bij mijn weten hebben wij dat niet goedgekeurd, die punt. Nee, niet akkoord, voorzitter. Allee. Ja, ik ben niet akkoord, formeel. Niet akkoord. Maar we kunnen voor alle zekerheid, er is een audioverslag. We kunnen alles perfect nakijken. En als u gelijk heeft, heeft u gelijk. Hè. Maar ik stel voor dat we dat hier nu niet snel doen. Nathalie is er ook niet als overmacht. En dat we dat nakijken. Dat is helemaal geen overmacht. Ik herinner mij zeer goed, en iedereen zal dat zich herinneren, dat meneer Schoukes
bij het moment van de stemming zich onthouden heeft en degelijk, zoals in het verslag staat, kijk, zeg, we gaan dan een keer moeten zien wat we kunnen doen. We gaan dan de meest dringende punten aanpakken. Dat is wel intussen nog niet gebeurd. Ik ben vorige week nog gaan kijken voor het educatief wandelpad. Maar iedereen herinnert zich, want toen meneer Schouke zei, ik ga mij onthouden. En jullie hebben zich daar allemaal bij aangesloten. En ik denk, eventueel schorsen wij de vergadering en kunt je op 30 seconden kunt je artikel 33 van het decreet lokaal bestuur lezen. En ik wens dan ook dat het verslag wordt aangepast conform de wetgeving. En ik stel voor, voorzitter, dat we nakijken hoe er is gestemd vorige keer. Ik heb die notulen hier nu niet bij mij. Ja, ik heb dat ook niet bij mij, Geert. Ik ken die wetgeving daar ook niet van buiten. Het heeft weinig zin dat we dat doen. We gaan, zoals de burgemeester zegt, dan nakijken. En nu gelijk ook, dan is dat geen enkel probleem. Dan komen we dat terug, dan moeten wij dat rechtzetten. Maar ik ga dat nu niet onder de bolder doen. Want dat wil ik op rustig met een directeur kunnen nakijken. Ja. Voorzitter, maar mag ik misschien een keer het woord? Want ik heb er al verschillende keren het woord gevraagd. Dat is geen probleem. U krijgt het woord, maar wij zijn nu nog aan het woord. Oké, dus staan we. Dus voorzitter, als wij dat een maand uitstellen, dan zijn wij over de datum van 1 november. En de subsidies moeten uitbetaald worden conform het goedgekeurde voorstel voor 1 november. Ja, Hendrik, zeg maar. In alle eerlijkheid over het tweede punt ga ik mij niet uitspreken. Dat herinner ik me niet meer hoe de stemming daar verlopen was. Wat het punt van het educatief wandelpad betreft, heb ik zelf inderdaad mij onthouden. Dat weet ik wel nog. En de idee daarachter was dat we, en ik heb dat toen ook expliciet toegelicht, dat het idee van het herstel, dat we daar uiteraard achter stonden. Johan heeft dat denk ik toen ook nog benadrukt, dat onze diensten dat sowieso op kortere termijn gingen in orde brengen. Dus dat engagement blijft sowieso. En wat het andere punt betreft in verband met het educatief wandelpad, heb ik toen verteld dat wij die suggesties mee participatief gaan meenemen in ons overleg en die twee engagementen blijven. Ja, Christine? Ja, als ik misschien mag, ik herinner mij ook hoe dat vorige keer verlopen is. We zaten daar in die kleine zaal, laat ons zo zeggen, het werd daar heel warm, het had al lang geduurd. Maar ik herinner mij nog heel goed dat Hendrik gezegd heeft dat hij zich ging onthouden. En dat er dan wat onzekerheid was bij de andere, bij de coalitiepartner. En dat hij zich dan ook heeft onthouden. En ik meen mij precies toch wel begrepen te hebben dat jullie zich er niet van bewust waren misschien. Dat het aan punt aanvaard werd. Maar dat is des te erger. Want ik denk dat de meerderheid toch... de meerderheid van de leden van de meerderheid zit niet de eerste maal in de gemeenteraad. En zou die regels ook wel zeer goed moeten kennen. Dus het staat niet enkel in het gemeentedecreet, maar ook in het huishoudelijk reglement. En om alle twijfel weg te helpen, er zijn ook parlementaire vragen over gesteld. Over op welke manier een meerderheid gevormd wordt. En op wat specifiek een volstrekte meerderheid is. Meer bepaald door meneer Tommelijn, die daar vragen heeft over gesteld. Maar kijk, wij gaan dan tegen het verslag stemmen. Maar wij zullen dan ook moeten klacht neerleggen bij de gouverneur, want wij gaan uiteraard niet. Ja, maar dat heeft dan de keuze. Nou ja, ofwel, ik kan mij ook niet van de indruk, ik kan mij niet voorstellen dat u het verslag of de notulen zoals wij die vandaag ter goedkeuring moeten goedkeuren of afkeuren, dat u dat niet heeft nagelezen. Ik zou het vreemd vinden. Dus het staat er zoals het er staat. En het punt is, volgens de stemming die is uitgebracht en de stemming staat er correct in vermeld in het verslag, is het resultaat van de stemming verkeerd meegegeven. En ik vind dat bijzonder jammer dat men dat eigenlijk nog niet kan weergeven van kijk, dat zijn de stemmen, 21 gemeenteraadsleden moeten normaal stemmen, 2 leden waren afwezig, er waren 11 onthoudingen en 8 stemmen voor, dus het punt is aanvaard. Dat is een eenvoudige rekensom die je toch moet kunnen maken als meerderheid, denk ik. Maar moeten wij dit punt vandaag, moeten wij dus de agenda van de notulen afkeuren, dan zullen we daar inderdaad moeten stappen tegen ondernemen. Ja, allee, correct is correct, hè. Ja, als dat effectief zo is. Maar ik ben eerlijk, ik durf het vandaag niet zeggen dat het effectief zo is of niet zo is. Maar als het zo is, oké, dan moet dat rechtgezet worden. Daar kan ik mij in vinden. Maar ik kan het niet zeggen of dat zo is of niet zo is. Voorzitter, maar u ziet ook de weerslag van de notulen, hè?
de weerslag is, het is het resultaat van de stemming die verkeerd is weergegeven. Hè? Dus het verloop is correct weergegeven, alleen het gevolg dat aan het verloop is gekoppeld is niet correct. Ja, maar dat begrijp ik wel. Ja. Ja. Dus ja. Ja, voorzitter, nadat we opnieuw een les hebben gekregen in het gemeentedecreet, de toepassing ervan, de parlementaire vragen die daar betrekking op hebben, is ons enige voorstel als meerderheid, geef ons de gelegenheid en de kans om de opname die gemaakt is te herbekijken, de stemopname die mevrouw Vermeer heeft gemaakt te maken. Zij is het degene die verantwoordelijk is voor de opmaak van het verslag. Het enige dat wij vragen is, wij gaan het even nakijken. En als we dat nagekeken hebben, dan komen we daar met alle plezier op terug. Dus mijn voorstel zou zijn, laat ons het verdagen, laat ons de notulen niet goedkeuren, want we geven zelf aan dat we het willen verder onderzoeken. En we zetten de goedkeuring van de notulen van die bewuste vergadering opnieuw op de agenda van de volgende raad. Dank u. Ja, dat zou een voorstel zijn om het op die manier te doen, want nu kunnen we daar denk ik geen mooie oplossing voor vinden. Ik stel voor dat we stemmen over de notulen. Dat gaan we zeker niet doen, Christine, want het is veel te plezant om een klacht in te dienen bij de gouverneur. Wij willen het correct doen, wij willen de zaken nakijken. He, we kunnen het maar dan kijkt u ondertussen maar de zaken na. In te dienen en nog eens Lennik door het slijk te halen om te zeggen wat voor een bende incompetente mensen wij wel niet zijn. Graag nee. Wij stellen hier iets heel redelijk voor, voorzitter, en ik stel voor dat we het op die manier doen. Dan stel ik voor dat u voorstelt om te stemmen over dat we al dan niet gaan stemmen. Bedoel, ja. Zeg, wie ziet eigenlijk de voorzitter, en madameke? U had graag het staat de voorzitter, hè? Allee, sorry, hè? Klein beetje. Meester, dus het voorstel was om de notulen voorlopig dan niet goed te keuren, als ik het goed begrijp. Ja. Wij stemmen tegen de goedkeuring van de notulen, omdat het niet correct is weergegeven. Stelt u voor om als punt voor te leggen dat we de goedkeuring van de notulen verdagen, dan stemmen wij daar tegen uiteraard en dan stemt u voor. Ja, oké. Okay. Ik heb zo voor ter stemming. Dus wie akkoord gaat met de verdaging van de goedkeuring van de notulen, stemt ja. Wie niet akkoord gaat, stemt nee. Dus lees het graag in de chat. Al die woorden. Filip. En de meeste. Ik weet niet. Anders moet iemand anders. Ik veronderstel dat er mee akkoord gaat. Dus bij deze wordt dat punt ook voor vandaag. Voor correcte natuurleren, mag ik eens vragen dat toch iemand mondeling het nog zegt? Want ik zie met moeite de chat en ik heb van alle fracties nog geen reactie gekregen. Ik hoor u niet. Dus ik herhaal, ik heb... Ik niet. Het staat in de chat, Chantal. Ja of nee? Ik denk dat ik iedereen heb. Oké. Ja, oké.